Eigenlijk is de hele milieustrijd onder vernijing ta. En ze zijn bezig. Ze hadden de bordes hier bijvoorbeeld wijhellen en haar op nij asfalteerd. En ze zijn nu ook bezig en daar hebben een nieuwe laag in te doen. Nou, bovenop het bordes, daar ben ze ook bezig met asfalteren. De werkzaamheden zijn onderdeel van een grotere verbouwing om de milieustrijd oorzichtelijker en veiliger te maken. De milieustrijd is deze week dicht vanwege de asfalteerwerkzaamheden. Een schoftjelien wie dit ook al het geval, maar het lijkt erop dat deze week de laatste keer wezen zal. Alleen nog deze week nog en dan daarna kan iedereen wel weer komen, maar dan zijn de werkzaamheden nog net klaar. Ja, en mensen die nou met afval en wat zitten, waar kunnen die nou dan terecht? Nou, het advies is om dat zo vol mogelijk even een weekje te bewaren en dan na je weken van autistjes te komen op deze milieustritten. Mocht het nou echt net oorscannen, we hebben nog 2 milieustritters in Verwerd en in Kolm. Die zijn beperkt hier van 1 tot jouw 3 in de midden. Dus mocht het echt noodzakelijk zijn dat ze het al van kwijt was, dan kan ze het daar eventueel brengen.